Een gala-diner van rijke en invloedrijke Chinezen werd georganiseerd door het Chinese Wereld Natuurfonds. De Friese muzikant Sietse Pruksma is invloed om de gasten alvast in de stemming te brengen. Om geld op te helpen wordt er een kunstveiling houden. We actually collected over 200,000 euro tonight alone for those auction. Een pad van de 2 ton is bedoeld voor onderzoek naar de Miers. Dat leidt wordt door Teunus Piersma. De bioloog, die het zelfs net bij het gala-diner weer, zou benamd zijn naar een gebied in de Giele Zee, dat lijkt op uw Zwaardzee. Daar wordt heel tijd meer van inpolderen voor industrie, wils het een belangrijk gebied is voor de Miers. Natuurorganisaties bezieken dat te keren, maar de Chinezen gaan het ze volop met natuur en milieu. We hebben een petitie maken onder de regering van China, onder de premier. En om te vragen van ken een deel van die inpolderingen net teruggehen. Maar nou is het euvel natuurlijk van hoe krijg je dat bij de premier en dat ken je net op de post van. Het blijkt dat er dat grote gala diners maar een soort rijke mensen, dat is de route naar de premier van de communistische landen. Piersma doet onder andere in Australië onderzoek naar de Miers, oftewel de kanoet in het Nederlands. In 2000 noemde de bioloog een ondersoort van die vogel die uiteindelijk naar hem neemt is.